Assalamu alaikum. Me wens alle moslim braga nangasa in hergrond tapu wan sweet en gezegende Idul Fitr. In a aflevering is voor de straat umbetak nanga Haji Michel Suban. In a voorster voor a Surinaamse Moslim Associatie. Isap alayari wan verschilde in mening abra aman stand. En tide Haji Michel belegt uit va een man stand in bepaald precies. Want ding ik gebruik een originele woord toe voor een Koran voor bepaald een man stand. Wa alaikum assalam. En dat betekent vrede zij met u en ik heb gezegd ook met u zij vrede. En het is een jaarlijks terugkerend spannend probleem dat er over en weer gepraat wordt van vandaag of morgen. En dit jaar is het erger. Het kan zijn dat er 3 dagen Idul Fitr wordt. Het probleem is ontstaan toen Idul Fitr in de eind jaren 60 tot een nationale vrijdag in Suriname verklaard werd. Daarvoor hield iedere moslim zich aan de regel gegeven door de profeet Mohammed. Iedereen wachtte de verschijning van de nieuwe maan af. Er was helemaal geen reden tot verschil. Maar toen Idul Fitr een nationale vrije dag werd, moest aan de overheid ruim van tevoren opgegeven worden welke dag Idul Fitr zou zijn, wegens administratieve en bestuurlijke redenen. De overheid moet van tevoren weten welke dag de vrije dag wordt. De rechtmacht, universiteit en examenbureaus, scholen, die moesten hun vrije dag weten om te bepalen wanneer een rechtszaak voorgaat, van tevoren opgeven. Dat is althans aan ons voorgehouden. En wij moesten dan van tevoren opgeven aan de regering, want de regering beslist niet. De regering neemt adviezen bij de betrokkenen. Als het een Hindoe-feestdag is, dan vragen zij de Hindoes. Als het een moslimfeestdag is, dan vragen zij de moslims. Christenfeestdagen die zijn gebaseerd op de zonnekalender, dus de algemene kalender, dus die zijn jaarlijks hetzelfde datum. Daarover is er geen probleem. Maar wij moeten onze datum bepalen. En het probleem is nu dat Idul Fitr slechts vastgesteld kan worden 1 nacht voor de werkelijke datum. Morgen gaan wij Idul Fitr hebben als wij vanavond de maan hebben gezien. We kunnen niet gemakkelijk aan de overheid zeggen wanneer Idul Fitr valt. We kunnen een fictieve datum opgeven en toen ontstond het probleem. Er zijn mensen die, zoals ik eerder zei, orthodox zijn. Zij zeggen we gaan de originele regels naleven. En we gaan geen aanpassingen aanbrengen in onze sharia. Sharia zijn de religieuze regels die wij moeten volgen. En de fout is geweest door de moslims, hoor, dat zij Idul Fitr hebben gekozen als een nationale feestdag. En de regering heeft dat gehonoreerd. De regering heeft niet uit zichzelf beslist welke dag Idul Fitr wordt, welke nationale dag het wordt, Idul Fitr of wat anders. Het probleem is dat wij op Idul Fitr dag verbonden zijn aan religieuze verplichtingen. En die religieuze verplichtingen zijn gebonden aan tijd en datum. We kunnen niet zeggen, we gaan naar willekeur een datum bepalen, omdat wij verplichtingen hebben, religieuze verplichtingen. We moeten naar de moskee gaan, we moeten het gebed doen op de eerste dag van de 10e maand. En je kan niet zeggen, nee, we gaan het gewoon bepalen.
Toen begonnen de problemen. Een groep vond, we moeten een uitweg zoeken. Dan kunnen wij afwijken van de gezegde en de adviezen van de profeet. We gaan een uitweg zoeken, want we moeten de regering tegemoet komen. En dan gaan wij onze regels negeren of verzaken. Ik wil geen negatief woord gebruiken, maar het juiste woord om niet negatief over te komen kan ik niet vinden. Maar het is gewoon de juiste regels gaan wij nu opzij zetten. En een uitweg vinden om de regering tegemoet te komen en onze Nationale Vrije Dag te kunnen behouden. Als u mij vraagt, dan is het dat op mijn persoonlijke titel zeg ik dat het heel afkeurenswaardig is dat moslims op deze heilige dagen een nationale feestdag hebben waarbij dingen die helemaal verboden zijn voor moslims worden gedaan. U hoort bijvoorbeeld reclames van alcoholverkopers. 10% korting in verband met Idul Fitr. In verband met Idul Adha, offerfeest. 15% korting op alle alcoholische dranken. We gaan verder in deze aflevering praten met Haji Michel. Want volgens hem is het niet gepast dat moslimbroeders een nationale feestdag krijgen als het gaat om Idul Fitr en Idul Adha. If men verstaan Michel Haji Boom, dan SMA, if als donna SMA, dan de twee nationale feestdagen, Idul Fitr en Idul Adha, kan scrapmotto uit Alanti Buku. 100% begrepen. Me etaki. Gi alla moslim vrij. Want wet moest contact. Alla moslim moest abi vrij. Tapu Idul Adha en Idul Fitr Day. Voor het doen religieuze verplichtingen. Ik kan de rest van het volk, we zijn één, we moeten eensgezind en saamhorig zijn. We moeten elkaar waarderen. Maar de islam kent geen dwang. Ik kan de christen niet zeggen, hey, ik heb Idul Fitr, je moet meedoen met mij. Ik kan de hindoe niet zeggen, ik heb Idul Adha, je moet meedoen met mij. Dat kan niet. Het is tegen de principes van de islam. En geef alle moslims van het land de vrijheid dat zij op hun dag vrij zijn om hun feest te vieren, om hun religieuze verplichtingen na te komen. Maar sleep niet iedereen bij de haren mee tegen hun wil. Ik kan me niet voorstellen dat ik als moslim, men kan mij onmogelijk naar de kerk brengen of naar de tempel brengen of Pagwa laten vieren of Diwali laten aanmaken thuis. Ik bedoel, het zijn allemaal goede dingen met goede bedoelingen. Ze hebben een mooie betekenis. Maar religie is een heel gevoelige kwestie. We moeten niemand dwingen om jouw godsdienst, hoe dan ook, te volgen. We moeten ze allemaal respecteren en hun laten in hun gevoelens niet kan krenken en aantasten. En dat gebeurt hierdoor. Al durft men het niet te zeggen. Ik zeg het omdat ik eerlijk en redelijk en reëel wil zijn. Niet dat ik durf, maar ik wil niemand tekort doen, niemand krenken. We zijn allemaal Surinamers, we waarderen elkaar, we moeten elkaar waarderen. We zijn allemaal dienaren van God. En al hebben wij niet dezelfde religie. Maar we zijn dienaren van één God. We moeten elkaar respecteren, waarderen en erkennen. Maar niet op deze manier. Dat vind ik niet op de juiste plaats. En er zijn mensen die mij kwalijk zullen nemen dat ik zo praat. Maar ik bedoel, als ik niet de waarheid kan zeggen, dan moet ik kwalijk genomen worden. Maar het gebeurt juist omdat ik de waarheid heb gezegd, gaat men mij kwalijk nemen. Sorry, stuur nu uw nieuwswaardige video naar De Straat. Dat kan via ons appnummer 891 3040. Sorry.